was het de euro waard? Ja. Ik vond van wel, ja. Je krijgt er flink conditie van om naar boven te komen. En dat voor €1. Dan bij een beetje fitnessschool betaal je meer per uur. Maar het uitzicht bedoel ik. Oh ja, het uitzicht is ook erg goed. Ik had er echt al een gedacht, weet je, want wij komen uit Leiden. En, dat in Limburg dat meer heuvelachtig zou zijn. En je ziet alleen maar een vlak het is hier eigenlijk. Inderdaad, vrij vlak allemaal. Ja, maar dit is Noord-Limburg, hè? Dit is echt natuurlijk vlakker dan Zuid-Limburg. Veel vlakker. Ja. Maar bent u wel eens in Zuid-Limburg geweest? Jawel. Ja? Ja, zeker. Ja, Vandaar dat we ook elektrische fietsen gehuurd hebben, omdat we dachten, we hoeven niet zo hard te fietsen. Ah ja, een voetelfiets, zoals we dat hier... Heet dat een voetelfiets? Ja, een voetelfiets. Voetelen, dat is Limburgs voor een beetje de boel besodemieter. Oké, nou dan dus hebben we een voetelfiets. in Leiden zouden ze het een besodemietertje kunnen noemen. Ja. Nee, maar dus u was perfect voorbereid, maar het is dus lekker vlak hier. Ja, inderdaad. Nou, het fietst heerlijk. Hoe lang bent u al hier? Gisteren. We zijn een weekend hier, dus morgen gaan we weer terug. Dus. En waarom Limburg? Lekker. Voor zomaar eigenlijk. Zomaar? Ja, zomaar, inderdaad. Ik heb geen pijltjes gegooid, maar ik vind het gewoon heerlijk. We zijn al een paar keer in Limburg geweest dus dan. En nou ja, zijn zus woont hier ook, dus ja. Het is heerlijk maar gebied. die woont al meer in het zuiden. Ja. Relaxed. Tussen de heuvels of ook niet? Sittard. Oh. Ja, Sittard gelegen. Wat is het verschil tussen... Nou weet ik wel dat Leiden is een echte studentenstad. Ja. Wat is nou het verschil tussen daar en hier? Als jullie het zouden mogen zeggen. Het is hier zeggen. rustiger, vind ik. Maar ja. Ik vind Leiden een heerlijke stad. Een perfecte binnenstad. Ja. We hebben ook weer veel terrasjes. U woont ook in de stad? Echt? Nou, ja? wij wonen aan de rand van de stad. Ja. Midden in de stad is erg duur. Oké. Dus, ja, je hebt heel veel studentenwoningen, maar wij zijn geen studenten natuurlijk. Dus dat, En naar Berlijn bent u ook geweest? Ja. Maar dat is alweer even terug. Dus, Dus. Maar we zijn lekker omhoog gelopen. Dus wat hij zei, het is goed voor je conditie. Ik vind het heel leuk om het even zo, als je hier zo aan het fietsen bent, om even af te stappen, even wat te doen gewoon. Ook een stukje wandelen gewoon erbij. Dus. Omhoog? Nou, het mag ook gewoon vlak zijn. Ja, en dan voor een eurotje. Ja. Dus voor een eurotje, helemaal goed. Eigenlijk is dit een soort van alternatieve euromast. Ja. Die vind ik wel weer leuk, ja. De euromast. Ja. Maar dan anders. Oh ja, helemaal goed. Ja. Hey, wat heeft u, als ik zo onbescheiden mag zijn, wat heeft u gisteren gedaan? Gisteren? We zijn voornamelijk in Arsen geweest in de kasteeltuinen. Oh, en? Mooi, maar ik had het groter verwacht eigenlijk. Groter? Ja. Oh, ja. Ze zijn best wel mooi, die tuinen, maar ik had in mijn gedachten zou het een veel groter complex zijn. Het was, je loopt er zo doorheen met 2 uurtjes. Oh, 2 uurtjes? Ja. En toen was u er wel klaar mee? Toen hadden we het wel gehad, hadden we alles wel Als je heel erg van bloemen houdt, de rozen waren niet in bloei bijvoorbeeld nog. Dus dan, bepaalde dingen zie je dan ook nog niet. Maar het was gewoon heerlijk wandelen, ja. Maar je bent niet echt een tuinman. Dus, Waarom ga je dan naar de kasteeltuinen? Nou, je wil gewoon even kijken. Gewoon, als je in Arsen bent, moet je bij de kasteeltuinen kijken. Ja. Oh ja, oké. Ja. En dan bent u dan, houdt u van een biertje? Ja. Ja? Ja, inderdaad. Bent u ook nog dan van plan om naar de brouwerij waar we de naam even niet van zullen noemen te gaan? Ja. Daar willen we ook nog wel eventjes kijken. En, dat is ook wel de moeite waard, denk ik. Maar je hebt tegenwoordig zoveel brouwerijen. In Limburg zijn ze niet echt heel zeldzaam, de brouwerijen. Maar nee. Maar tegenwoordig zie je veel meer brouwerijen opkomen, toch? Ja, van die microbrouwerijen. Ja. Niks voor u? Om te bezoeken? Biertjes brouwen? Biertjes brouwen, nee, dat is niet mijn ding. Nee? Wat is wel uw ding? Consumeren. Ja, ik had het eigenlijk, ik doelde eigenlijk op hobby's, maar dat is wel een hobby. Mijn hobby is, hoewel op latere leeftijd, is vechtsport. Ga weg. Ja. Wat zegt u? Hij staat met elkaar. In elkaar. Ja, hij doet aan Wing Chun. Nooit van gehoord. Wing Chun? Ja, nooit van gehoord. Nee.
Ik ken wel ooit een popgroepje, die hadden een hitje, die heette Wang Chang. Nou, ik weet niet of die naam daarvan afgeleid is. Maar wat is Wing Chun? Een soort kung fu. Laat eens wat zien. Nee, ik laat eens wat zien. Nee, ik Ja, toch? Nou, doe eens, het hoeft me niet meteen in elkaar te trammen, maar wat zou dan een typische Wing Chun move zijn? Move nou, zijn. Probeer mij maar te slaan. Nou, ik doe dit. Oké. Oh ja. Ho, rustig. Wanneer bent u daarmee begonnen? Ik ben daar in de jaren 80 al mee begonnen, maar toen ben ik een tijdje uitgeschreven. Ik heb het nu net weer een jaar opgepikt. Vanwege gezondheidsredenen even gestaakt. En de meeste mensen zouden dan gaan judo gaan doen of karate of... Ja, ik vind dit leuker. Maar hoe ben je heeft u zich daar van tevoren in verdiept? Nee, ik kende de sport al natuurlijk. Nee, maar hoe bent u er in de jaren 80 dan ingerold? Per ongeluk. Oké. Nou, je deed daarvoor Pencak Silat. Ja, daarvoor deed ik een andere sport. Sorry, maar... Ja, Pencak Silat is Indonesisch. Indonesisch. Ja. En is dit meer Chinees? Of? Dit is Chinese stijl, ja. Heeft u het wel eens nodig gehad? Want ik neem Nee, aan... nee, gelukkig niet. Dat is eigenlijk ook de bedoeling, hè? Eigenlijk Dat je wel. het niet nodig hebt. Ja. Ik voel hem wel een beetje, hoor. Ah. Ja, ik heb niet echt geraakt. Als hem tere zieltje. Maar voelt u zich veiliger? Veiliger? Nou, nee, niet echt. Want ik weet niet hoe het... Zelfverzekerder. Zelfverzekerder. In Voelt u zich zin. veiliger als hij bij u in de buurt is? Omdat hij nu aan het sporten is? Nou, Nee. omdat hij dat toch beheerst. Ja, nee. Hij is altijd al iemand geweest die toch... je had altijd die trucs daarvan. Die heb je altijd gehad. Dus dat heeft hij altijd al gedaan. Dus ik heb niet het gevoel dat ik er veiliger door ben. Hoe lang kent u elkaar? Heel lang. Heel lang. 1978. Ja, zoiets. Toen kwam hij vanuit het zuiden naar het noorden. Dus kwam hij ontwikkelingshulp geven, zoals hij zei. Ah, op die Dus, fiets? Ja. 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 Dus een andere fiets als die, maar op die fiets... Ja, ja. Maar u bent toch oorspronkelijk niet uit het zuiden? Ik kom uit Breda vandaan. Oké, eigenlijk een Brabander. Eigenlijk een Brabant. Maar u heeft dat toch aardig... hij heeft toch aardig het Leijes? Ja, maar Leids na 40 onder- jaar mag je dat een beetje onder de knie krijgen. En 78 kwam hij dus als ontwikkelingswerker kwam hij naar Leiden. en waar liep u elkaar tegen Ziekenhuis. het lijf? Ziekenhuis. Dus dat was dan even misschien wat minder? Verpleegkundige flat. We zijn alle twee verpleegkundigen. Ja. Oh, wat een klassiek verhaal. Ja. Ja, dit hand is in hand echt de een- po ophalen. Weet je. Dit echt, daar kun je een bestseller over schrijven. Hè? Nee, het wordt Boeketreeks. saai. Een want- boeketreeks, ja. Nee, laten we dat maar niet doen. Ja. Ja. Maar weet ook weer, ja, we zijn net 35 jaar getrouwd, dus Oh, wat leuk. 1 april. Ja. Dus 1 april. ja, wij zijn op 1 april getrouwd. Dat vond u wel geestig. Gekke dag. Ja, eigenlijk wel. Ja, hij lijkt me wel een beetje een type omdat Ja. van de subtiele humor. Ja? Ja, hè? Dus. Maar weet ook weer, het is goed toeven met elkaar. Dus, En de kinderen? Nee. Geen kinderen? Nee. Was het een bewuste keuze? ja. Ja. Want? Ja, want. Nou, hij wilde geen kinderen. Dat wist toen ik hem, tenminste nadat je elkaar hebt leren kennen. En ik twijfelde altijd en ik ben nummer 7 thuis. Dus mijn familie heeft zich genoeg uitgebreid, zeg ik altijd. En we hadden iets van, ja, dan ga je op een gegeven moment daartoe zeg je van, nou dan wil ik ook geen kinderen. Tenminste, dat besluit je dan met elkaar. Dus, ja. Want dat is toch wel een dingetje, hè? Ja, Want ja, dat is het ook wel. je hebt elkaar al leren kennen. Ja. Hartstikke leuk samen. Ja. En dan op een gegeven moment ga je, nadat je elkaar een beetje hebt leren kennen, ga je het ook over dat soort dingen hebben, hè? Ja. Over toekomstplannen. Uiteraard. En dan zegt hij van, ik wil het per Ja, maar net niet. dat wist ik eigenlijk al heel snel van Oké. hem. Hoor. Ja. Dus, want het is natuurlijk iets van, als je dat weet, ja, dan moet je een keuze maken. Dan moet je zeggen van, nou ja, dan kan ik niet met jou verder. Ofwel. Ofwel, nou ja, maar dan maak je de keuze ook geen kinderen. Heeft er nooit spijt van gehad van de keuze? Soms wel, want ja, weet je, je vrienden, je kennissen, je familie, iedereen heeft kinderen. En dat gaat over naar kleinkinderen natuurlijk. En dat is natuurlijk altijd een gespreksonderwerp. Ja. En
mannen onderling hebben nog wel eens andere gespreksonderwerpen. Dat klinkt misschien een beetje oudbollig, maar dat is wel zo. En vrouwen hebben het natuurlijk heel vaak over de kinderen of de kleinkinderen. Ja. Dus. Ja. Is het dan nog een dingetje voor u dat het vandaag moederdag is? Nee. Helemaal niet? Nee, eigenlijk niet. Want je ziet overal mensen met bosjes bloemen lopen. Nee hoor. Ik word op handen gedragen, dus nee. En ik vind moederdag hoort elke dag te zijn. Dat moet niet 1 dag per jaar zijn. Ja, want we hebben tegenwoordig overal wel een dag voor. Ja, hè? toch? Ja. We hebben net de dag van de verpleging achter de rug. Kijk. 12 mei, joh. En nu alweer moederdag. Dat was voor jullie denk ik veel meer een dingetje dan. Of ook nee, niet? Ook niet. Nee, dag van de verpleging. Nee, wij zijn geen Florence Nightingales meer. Nee. Echt niet. Ook echt nooit geweest? Nee. Nou ja, je hebt natuurlijk wel een bepaald soort drive. Anders kan je niet in de verpleging werken. Dat gaat gewoon niet. Nou, gevoel voor wat je aan het doen bent en dergelijke. Maar, want wij werken tenminste hij werkt op een uitslaapkamer, hè, recovery voor kinderen. En ik werk... Ja. Nog steeds, ja. Ja, en ik werk op verpleegafdelingen. Dus, Allebei met kinderen dus? Nee. Ik werk in een pool, heet dat. Dus een reservepool, dus dan word je opgeroepen. En ik werk voornamelijk op een scopieafdeling, dus dat is wat anders. Scopie? Scopie, dan gaan we kijken in je maag of via je dikke darm. Die hele prettige onderzoekjes lijken mij dat, ja. Ja, we kijken van beide zijden. Maar wat grappig, voor iemand die dan nooit bewust kinderen gewild heeft, dat hij toch wel op een kinderafdeling werkt. Ja, inderdaad, maar daar ben ik ook maar in gerold hoor. Maar is het wel leuk om met ja, dat is zeker leuk. Dat is zeker leuk. Ik werk er nu 12 jaar. En daarvoor heb ik op intensive care gewerkt. Op een gegeven moment wil je toch ook wat regelmatiger werken. Kinderen overdag. Ik denk wel, maar dat is natuurlijk heel kort pas dat sinds ik hem ken. Maar hij straalt heel veel rust uit ook wel. Dus ik denk dat hij daar ook wel op zijn plek is. Ja, het is ook de uitslaapkamer van kinderen. Hè? Dus ze komen uit de operatiekamer. En eer dat ze goed wakker zijn en om dingen gaan vragen of willen praten of weet ik, dan zijn ze weer weg, heb ik. Ja. Sorry, dat klinkt heel onaardig, maar dat is niet onaardig bedoeld. Maar je hebt niet echt de kinderafdeling waar je continu natuurlijk de kinderen ook, waar je mee bezig moet zijn dan op dat moment. Je hebt echt het punt van het wakker worden na de operatie, goed wakker worden, pijnvrij. Ja, pijnvrij, geen zuurstof, dat soort dingen. En dan mogen ze weer weg. Gaat u nou ook uw zus en Sittard vertellen van, hey meid, ik kom op tv? Nou, ik weet niet of ik erop kom. Ja, jullie dit allemaal schrappen. Ik ben bang van wel.